Wat is dit voor auto? Dit is een Chevrolet Caprice, 1873. Maar dit is net zomaar een Chevrolet. Nee, nou ja, vroeger had er spelen in de eerste film van Flodder. Heb je die aspirine? Heb je daar nog steeds koppijn? Ja, mijn kop is een vergiet, jongen. En hoe bestond er aan kan dan? Vroeger wie ik wel gek van die films en maar met name van Amerikaanse auto's. Nou, en dan begin je wat te ziekje naar soort gelijke auto's. En altijd al rap van, ik wil letter X aan auto. En zo komt hem Chin op Facebook stond te koop. Ja. En dacht die moet ik hebben. Die wil ik wel hebben, ja. Wat wie Flodder voor film? Ja, jochtje 86 komt die film uit. Ja, het is een familiefilm. Het is een asociale familie die in een villa-wijk terugkomt. Die er eigenlijk helemaal net tussen zit, ja. Wanneer krijgen we nou eens een nieuwe wagen? Wanneer we de 100.000 winnen. Iedereen rijdt hier in te gekke wagens. Alleen wij hebben nog zo'n oud kreng. Een verschil moet er zijn. En wat voor rol hier deze auto? Nou ja, die familie die rieden dus in deze auto. Maar ja, toen weer de raas, ja. Hij is nou wit. Hij is alweer 30 jaar wit, ja. Even kijken. Dat is te veel, Moreno. Dat is ook te veel. Dat is ook te veel. Hier hebben we een aardige... Dat is toch wel een beetje waar we naartoe willen. We gaan hem eerst verftechnisch helemaal goed aanpakken. Alle roest behandelen. En daarna gaan we eens kijken of we hem als in de film kunnen krijgen. Vies en goor. Deuken, hij heeft in de brand gestaan. Bedenk het allemaal maar, er missen hele hoeken verf af. En de eigenaar Moreno die wil hem eigenlijk weer hebben zoals in de film in verband met het jubileum. Shit. Het is dit hier is het 40 jaar geleden dat het gebruikt is. En eigenlijk ter ere van dat jubileum liet ik hem nou dus weer een roze meidje. Ja. Nou kijk, dat is de originele kleur. Die hebben we her en der terug. Moreno heeft hem teruggeschuurd. En je kan ook zien dat ze hem hier helemaal dicht geblaft hebben met plamuur. Dus dat gaan we weer netjes terugbrengen. Nog meer. Nou, hier hebben we de schade aan de auto. In de originele film is hier een hele hoek uitgehaald. Eigenlijk moet hier een kaal stukje metaal komen. En hoe we dat gaan doen, dat zien we nog. Zijn we toch al, het begint er toch aardig op roest te lijken, of niet Moreno? Het wordt gewoon eerst raw spuiten en daarna foto's bestuderen, filmpjes bekijken. Goed overleg met Moreno van tot in hoeverre gaan we. Het moet wel een natuurlijke replica worden van de film. Maar zoals hij aan het einde was, dat moet me niet. Want toen stond hij in de brand. Ja. En monsieur, daarom kom ik eigenlijk bij Teunis terug. Nou, een autospuiter kent een auto hartstikke mooi spuitje. Maar het met wat oud likje. Nou, als je er in de rondte zit, Teunis is gespecialiseerd in roesteffecten en smarges. Dus daarom heeft Teunis de opdracht gekregen om deze auto te restaureren. Ja. Oh, wat een goede term. Ja, ja jongen. Restauratie. Een restauratieproject is dit voor jou, hè? Ja. Dolly Parton zei ooit, it costs a lot of money to look this cheap. Dus dat is een beetje het idee wat.